Rotje komt de laatste wedstrijd Nederland en Holland. Toetsenskip zo. Il grande, il supersonico Harry, il supersonico che sta He's getting closer to Wonders. Here he comes. House is coming down the street right now, and he's swimming right all the way to Wonders. And we just can't believe the crowd out here today. They're just absolutely amazing. And they're coming right down. He's getting closer to Wonders. Yes, he is. He's getting real close now. And there he goes. House is coming real close now. He's getting closer and closer. And he's on his way to Wonders. And oh, it's unbelievable. Poepen, 5 gulden. Poepen, 5 gulden. Je moet ook ontzettend nodig plassen. Dat kost je dan 2,50 extra. Wat heb ik nou maar niks gezegd? Dank u wel. Poepen, 5 gulden. Poepen, 5 gulden. We wou afrekenen? Ja, prima. 2 koffie, is 8,50. En een thee is samen 14,50. Wat krijgen we nou? Wat ben jij aan het doen? Dat zie je toch? Dat is brood dat ik van thuis meegebracht. Nou gaan we dat dan even lekker thuis op zitten eten. Sodemiet erop, hier oprotten man. Weg van het terras. Helemaal gek. Morgenavond VPRO, mensen, huren een film. Rocky 2, Charles 3. Morgenavond de VPRO, mensen, huren een film. Blijf wakker met Burgers Pretpark. Met Burgers pikante pretpark, mensen. Morgenavond de VPRO, huren een film. Charles 2, Rocky 3, Laura van Esa Meiland. Goedenavond, mensen. Ja, Wat krijgen we nou, zeg? Ik moest van mijn oma zeggen dat je een viezerik bent. Ze is ziek namelijk. Hans, ik ben zo blij dat je verloren hebt. Ik ben benieuwd wat het wordt. nou, dat interesseert me niks. Hé, jongens? Oh, daar komt ze! 1, 2, 3. Kopje koffie, glazen wassen. Hé, wat is dat? Ik kon jou helemaal niet meedoen. Sorry. Over. 1, 2, 3. Kopje koffie, glazen wassen. Kopje koffie, glazenwasser. Dat sla ik niet af, Wanda. Nou Hans, dat wordt het t-shirt of de broek vandaag. Het wordt de broek. Jongen, wat een leuk spel, hè? Ja, leuk hè? Nou, ik zeg dat maandag bij Mies in de hoofdrol een man zit. Nou, dan zeg ik er gewoon een vrouw. En zo verloor Harry zijn broek. En in zijn hemd zat hij al. Verrassende ontwikkelingen in een feuilleton waarvan de afloop bij voorbaat onzeker is. Wie zien we over 2 weken in de hoofdrol? Hans of